Welkom bij het programma Gewest Friesland. Daarin laten we reportages zien van het iets bekende programma op de nationale televisie. Van gewest tot gewest. En daarin zie je een Friese reportages die het meestal maken waren door Johan van der Zee. Deze reportage waar we mee beginnen komt uit 1993. We hadden het werk dat we zeggen de skriers, maar we bewaren maar doen we de otter. Ja. Het beeld van, nou dan worden we skinder en dan kunnen we die otter bewaren. Ja, maar dat zag je krijgen dat het beter met 6 keer was dat de otter hier weer rondkomt. Ja. En de laatste otter weer doe bij in de buurt van de Jouwer weer die deerrieden. En toen waren er geen otters meer. En ze hebben die jong die zochten naar keutels en nou die voen op een bepaald moment vonden er weer wat. Ja, maar hij had ik nog naar Limburg geweest om daar naar keutels van de otter. Verdelikje. Ja. Maar dat zit in deze reportage, die laten we eerst maar naar zien. Maar dan jaren we eerst meer dan dat we sjoggen, want wij jaren de heren Anker sjoggen. Hoe treurig was toen toch het beeld, wat Friesland kon zien in de kranten. De otter had juist nog gespeeld, maar kwam onder het wiel van passanten. In Jouwer vond deze toen de dood. Na de rand werd hij nooit meer waargenomen. Ottersmart vult de provincie, waarom is zo ver toch gekomen? Geef ons dat dier toch terug. Dan help ik u straks weer terug. Kunt u springen? Maar dan onze tranen verdwijnen. Ja, uw paraplu. De otter kwam uit Duitsland. De staatssecretaris trotseerde regen en klei om het dier beperkte vrijheid te geven. Dit wordt Otterpark Aqualutra en hier komen heel wat otters die ook te zien zullen zijn voor een flink aantal bezoekers. Maar daarnaast komen er ook ooievaars, bevers, zeg maar alle dieren en planten die thuis horen in het zoetwatermilieu, die zijn hier te zien. Thuis horen in het zoetwatermilieu, maar die otter die is er niet meer. Heeft het dan wel zin om zo'n otter centraal te stellen in zo'n park? Ja, dat hebben we heel bewust gedaan, omdat de otter inmiddels uitgegroeid is tot een natuur- en milieusymbool. En er wordt heel hard gewerkt aan het weer terug laten keren van de otter in ons land. Eind mei van dit jaar werd het otterproject in de Oude Veenen bij Eernewoude beëindigd. Een deel van dit natuurgebied is afgesloten van het buitenwater. Door de afdamming is het water weer zo schoon geworden dat de otter er zou kunnen leven. Ook hier werd een staatssecretaris uitgenodigd, Cengiz Gabor van Natuurbeheer, om door meting te bewijzen dat het nu schoon water is. 40, 60, 80. Ja, tot zover zijn we gekomen. Wat belangrijk is dat je grote gebieden creëert, samenhangende gebieden, op verbindingszones maakt, opdat de otter zelf in een natuurlijke omgeving helemaal tot zichzelf en tot zijn eigen ontwikkeling waar kan gaan maken. En daarvoor hebben we zo'n groot project van een paar duizend hectare nodig waar dat plaatsvindt. En als je voldoende verbindingszones creëert naar andere gebieden toe waar hij dan ook langs kan komen en ook kan vertoeven, dan heb ik er vertrouwen in dat op natuurlijke wijze de otter in Nederland weer terug kan keren. Is er in de Nederlandse natuur nog ruimte voor de otter? Op zich wel, alleen op dit moment is het toch nog veel te vervuild. Het landschap is nog te veel uitgekleed en het zal echt nog wel een flinke tijd duren. We denken zelf zo'n 10 jaar voordat die otter weer uitgezet kan gaan worden. Maar dat zal niet hier zijn? Dat zal niet hier zijn. We leggen hier wel de basis voor een nieuwe otterpopulatie, want het Otterpark heeft ook een fokgedeelte. Daar worden flink wat otters gefokt en die
op een gegeven moment weer losgelaten worden in de Nederlandse natuur. Nou, in totaal komen hier dan 9 nestkasten te staan. En deze nestkasten, nou hier ziet u inderdaad het interieur. Het zijn vrij kleine ruimtes, maar daar heeft de otter een voorliefde voor. En het is zo dat de otter dan hier naar binnen komt, doorloopt en uiteindelijk in een derde box die u daar ziet staan, die hier aan vastgezet wordt, slaapt. Deze boxen die worden dan hier op de wand gehangen. Dat moet nog een gat in de muur. En met een uitlooptunnel naar buiten toe kunnen de otters dan in en uitlopen. Het otterpark Aqualutra gaat met Pasen open. Er zullen dan ongeveer 12 otters te zien zijn. De aanleg van het otterstation kost zo'n 5,5 miljoen gulden. Als je probeert om de otter in Nederland terug te krijgen in een natuurlijke omgeving, dan moet je toch dat begeleiden. Je moet dat behoorlijk opzetten en ook wetenschappelijk verantwoord gaan doen. En dan heeft zo'n otterstation een geweldig belangrijke rol daarin om die functie te kunnen vervullen. In de Oude Veernen is op het ogenblik nog geen otter te vinden. Maar Tjebbe de Jong is voortdurend op zoek. Wat ga je daar nou? Dat is stront van de Amerikaanse nesthouden, dus zwart. Zit ik op visboontjes in. Maar die fret dus ik vis. Maar dat is die omdik. Dat is van een nest. Maar net van een otter. Nee, hoe heet het? Nee. Lang net. De vingers die weer zwart. En van otter, dan bloeien de vingers geen. Dus dit is gewoon zwart. Krijg je weer staar. Het is het gebied waar de otterik van ouds altijd te houden heeft. Het is een gebied wat rustig is, dus de otterik kan hier genoeg plek vinden om hem te verskoelen. En er is bij hem te goed, er is rijd, plek om hem om jong groot te brengen. En dat slag het hier in dit gebied. Maar er is nog geen otter. Er is nog net een otter en dat komt omdat de waterkwaliteit op dit moment naar ons bedenken nog net voldoende is. Het wordt gelukkig beter en wij hebben in ons gebieden, die het afsluiten binnen van het Boeterwetter, hebben wij de waterkwaliteit op die wijze verbeterd. Maar er moet nog meer komen, want de gebieden op zichzelf binnen nou ik nog te liets. Otter heeft een heel groot leefgebied nodig. Die beesten die struinen heel wat aan en dan moet ze van het ene gebied naar het andere komen kennen. En dat is wat het stripje van de komende tijd vergrutsen van de natuurgebieden en de natuurgebieden die wij hier in de provincie hebben, weer onwaar verbinden. Dus dan ga je echt de sporen van een otter voelen? Ja. Toen was ik hier zat het veel in en toen zei ik wat lezen en nou ja, elke keer als je er wat jonger dan is het even zien. Toen dit pas ik zo op en roeken. Maar verrek, dat kent dan net. Want ja, 88, ik het lijst hiervan en dan zijn we in die een van jou geworden. En nou doe dat in Plezipoetsie doen. En dat hier dus een hele mooie grijze kleur, wat er ik heel boord op doe door de stront is. Nou en onder in Eindhoven in, nou het poetje wij de boezen wij nou zijn roeken. Dat verrek, dat kent toch zo wezen. Nou en toen heb ik thuis gekomen en ik zei in de dochter, ik zei, zullen we maar even zien, roekers hebben. Nou, en die zei dus ik. Dan zei ik, maar dat is van de auto. Dan is het volgens mij ook. Ik zei, wat weet ik het niet net. Zo'n centrum als daar bij de oud, hè? Ja? Is het net ook christelijk kunstmetig? Hoe maakt het oors? Zullen het spul uit Matthijs Fox worden? Om het hier aan in vrije natuur voor u te zetten. En dan ben je ook een van de eersten die het financieel zien. Nou, dat is ik mijn best altijd wel, ja. Ik zou er met nekker wel wat noorden dan daarvan. Geef ons dat dier toch terug. Maar dat onze tranen verdwijnen. Samen zullen we erin slagen. Dat tot er toch weer snel zwemmen. Op een
slavernij, dus de ankers, wat doen nog net bekend wie en let het wel, is dat er toch een beetje strijd kan is tussen Kroes, Frieske Geer en Adi de Jong van dat Ottercentrum. Dat is net nooit weer goed gekomen. Nee, dat is mij net. Nee. En die otters, want daar weer door een keerkomsten in het nieuwe otterstation, zeg maar. En daar zong de ankers. Maar dat kon bij een of andere manier net veel meer. Toen had ik een plaatsje zocht en daar stierden ze op en daar had ik de muziek toe van broer. Ja, nee, maar dat is een speciale ottersong die het zelfs vanwege daar komt weer een otter aan. Ja. Maar prachtig, ik met Sjerwe de Jong in de natuur. Elke keer dat ik naar die reportage dan denk ik van, in de natuur, dat volgens wel het mooiste haast, denk ik, in Friesland. Ja, maar dat vind ik heel bijzonder, denk ik. Is nog bijzonder, maar lekker doet hem door, denk ik dan. En wist ik net zonder koers die Douwe Wienstra? Nou, 2 keer. Ja. Oké. Dan we gaan een keer jongen en we zongen er nog een keer, maar waarom gong ze er dan weer heen? Hè? Nou, omdat hij de liedst... Douwe weer een man die opbellen, hè? Die zei, ja, ik ga nou iets heel bijzonders. En dat wie in dit geval de liedste omroep van Nederland, wie ik zei. Hij had er de geheime zender aan, maar daar wilde ik voor verbaliseren. En toen had er hier het idee van, ik ken natuurlijk echt wel, want hij wil graag omroep spelen. Ik ken het echt wel van mijn boorvrouwen van. Dus we hier een traditie naar zijn boorvrouwen thuis en elke dag weer eruit sturen. En dat vond ik wel zo bijzonder, dus ik denk, nou, dat mag ik veel mee. En dan kom je tot deze reportage uit 1984. Radio. Früher morgens stehe ich auf, schalte mijn radio aan. Goedemorgen dames en heren, het is nu 1 september 1989. Karel Malk met zijn liedje Radio in Oostenrijk. Dus gaat. En wat biedt de radio vanmorgen? Dat zijn dan de Andrew Sisters. En ze beginnen met Rum en Coca-Cola. If you ever go down Trinidad, they make you feel so very glad. Calypso. Dat is de buurman, hè? Ja. Ja. U luistert iedere dag? Nou, ik kan wel zeggen ja. Want gisteren was hij er niet. En ik zet de radio aan en dan hoor je niks anders dan enge verhalen over ziektes en stakingen en dat hoef ik allemaal niet. En hij heeft altijd leuke muziek. En hij doet het eigenlijk een beetje voor de mensen in de buurt, hè? Ja. Nou ja, hij deed het... In het begin zei hij tegen mij, heb je last van mijn muziek? Want hij draait nogal graag een plaatje en zo. Ik zei, nou, ik ben een beetje hardhoorend, dus dat hoor ik amper. Toen zegt hij, daar zullen we verandering in brengen. En de volgende dag had hij een draadje aangelegd naar mijn radio. En dan kon ik hem, als hij een plaatje opzette, kon ik dus precies meeluisteren hier. Want u was de eerste luisteraar? Ik was de eerste luisteraar, ja. Och, heerlijk, toen ik een jonkje weer, toen hingen we al een kabel onder de veer terug, hè, de gracht. En in een ketting, ja, om het inventief even soort, hè. En dan stond ik de tompoes verdragen, stond ik dan van de microfoon, hier ik zelf maken die microfoon, van de luidspreker. En dan mijn transformator, dan moest je het weer op niveau brengen, dan kwam er in de radio, die radio had ik nog wel. En dat weer in 1950 weer dat. Maar het komt erop dat Douwe Wienstra is programmamaker, ja, omroeper, regisseur, ik, producer, ik, technicus, kabelexploitant, ja, alles. Alles. Ik doe alle dingen in hier. Maar het valt soms ook nog net eens mij, hè? Want je maakt een hele hoop dingen in de kop haar. Het gaat er niet zozeer om dat oude muziek mooier is dan wat ze tegenwoordig spelen, maar wij hebben daar meer herinneringen bij. Dus hij draait wel wat u mooi vindt? Ja, ook. Maar ook wat hij zelf mooi vindt. En dat komt redelijk overeen? Nou, dat weet ik eigenlijk niet. Als het maar gezellig is. En dat is het? Ja. Wat vindt u ervan? Nou, ik hoorde het van mevrouw en ik zei, hoe komt die man erop om zoiets te gaan doen? Leuk? Ja. Heel leuk. Ja. Maar ja, ik woon ongeveer 70 meter verderop. Maar ik kreeg een draadje van hem. U komt er ook bij? Ik kom er ook bij, ja.
Er mogen er niet te veel bij, hè? Er mogen er niet te veel bij, nee. 20 geloof ik. Onder de 20. 20 is het maximum, hè? Ja, geloof ik wel, ja. Want? Dan val je in de kosten van de Buma. Van de Buma, hè? Dat heeft meneer mij verteld. Ja. En hij zei, ik vind het zo leuk als jullie erbij willen. Nou ja, wij vinden het alleen maar leuk. Ja. Want de radio is niet veel. Nee. Nee, ik heb hem al weken niet aan. Nou hoor Zo je beschreven de meneer muziek van Disjovic. vroeger weer, hè? Ja, dit is gezellige muziek, ja. Ja, en zo mevrouw ik is er zo van opgeknapt. En meneer Ik had zelf het ook, gevoel hè? dat want ik woon hier nog niet zo lang. En dan, ik ben een beetje eenkennig, dus je sluit je niet zo makkelijk aan. Wacht even hoor, want daar is de buurman weer. Er was natuurlijk weer wat mis. Er werd een verkeerde veder opengetrokken, dat gebeurt dagelijks. Dit was dus rum en Coca-Cola van de Andrew Sisters. En dan nu, When the Midnight Choo Choo and Leaves for Alabama. Now children, when the midnight choo-choo leaves for Alabama and all points south, well, hush it up and shut my mouth. Let's pack a bag and let's be ready when we start. When the midnight choo-choo leaves for Alabama, Kinderen, even wat zachter. we'll be right there. We've got our fare. Gitter was het fout. Nou ja, geregeld gaat er wat fout natuurlijk, hè. Maar dat is de charme misschien er ook wel van, maar het is binnen al je knappen, hè, het gaat geregeld wat fout. En een makkelijk hulpmiddel is echt het roosje van de zee, hè? Ja, dan valt er nooit stil. Dat heb ik meestal, dan let ik hem gewoon even roosje. Ja, zo, weet je wel? En dan zet ik hem weer op C9. Dan ben hij de Andrew Sisters weer. Ja. Ja. Maar dat is heel bewust, hè, dat roosje van de Ja, zee. dat is heel bewust. Want je mag de boel dus net stilvallen laten, weet je wel. Nou, en dat kan dan nooit gebeuren, want het roosje van de zee is een machtige lood. Ik jij het zelf ook heel graag, hè. En dat vinden ze een hele vondst. De Millers onder leiding van Ad de Molenaar speelden I Let the Sun Go Out of My House. Dan bereikt ons het verzoek om nog eenmaal Douwe Wijnstra en James Last te draaien. En wel het middendeel uit de sonate Pathetique van Ludwig van Beethoven. Hoe is dat om op de radio van de Boorman oorsluiten te wezen? Ja, dat is wel leuk. Je hoort allerhande soorten muziek. Wat ik gewoon waar je de radio en is meer hetzelfde, deuntje wat. En nu hebben we hele grote verskaten. En dat maakt wel hoor. Hoe kom je erom? Oh, ik hoorde dat zij hier op de buurt. Dat hij dat bij de buurvrouw aansluiten hier. En dat interesseerde me wel. En toen zei hij van, kon wij ook wel aansluiten worden. Dus dan had hij dat even in. Wat je luisteren gaat vertellen? Nee, ik denk dat het mijn bordje blauw was aan kunnen. Nee, we hoeven niks te vertellen. Maar het is jammer dat er net naar de andere kant van de dik kan. Daar zijn niet oudere mensen. Die zullen het misschien ook wel mooi vinden. En dan houdt het hier op het streekje op. We kunnen er net komen. Nee, het is wel lekker zo. Gaat er eerst naar Beuvert, dat is een, ik woon met zwart-wit, dan kan ik zien wat plus en min is, weet je wel. En dit is mijn bruin en blauw ader, dan kan ik dus plus en min goed uit mijn hout. En dan gaat er eerst onder de trol, onder de tegels. Min of meer onder de hagen trol. Dat kan je daar zien. En dan komt er hier
hier komt er weer tevoorschijn en dan gaat er weer onder de tegelstroop. Gaat er weer zo verder en dan rent er weer verder tot het laatste huisblok. En daar komt het al je terug? Daar komt het al je terug, ja. Ja. Onder oren echt de omroepberichten. De omroepberichten, ja Maar we hebben hier een omroepbericht, Jerre? Nou, van het KI-apparaat ja. in Nergenshuis. Nou, ja. Ik maak er altijd tekst bij haar. Ja, maar hoe gaat het ongeveer? Nou, dat weer gestoord, dat omroep. Opname. Het bandapparaat van de KI in Nergenshuizen is vanmorgen uitgevallen. Hetgeen voor de koeienbestand juist gunstig is, daar er volgens minister Brax toch al te veel melk is. Einde omroepbericht. U luistert naar de Millersonleiding van Ab de Molenaar. Toen dacht ik, nou, als je het dan per kabel doet, hè, dan is het net een stuurder. Dat mij wel. Maar dan komt er weer een orenluw uit de hoeken. Dat is de Buma, hè. De Buma had al een bepaling. Als het minder dan 20 binnen, dan hoef je geen rechten te betalen. Nou, minder dan 20? Ja, mensen die er naar harkje? Ja, mensen die er naar harkje dus, hè. Geen aansluiting, geen hoezen. Maar mensen die er naar harkje. Nou, dan hoeft je niks te betalen. En dan val je boeten de rechten, hè. Nou, ik dacht in vredesnaam, dan dat maar. Nou, en dan kunnen wij vrij uitsturen en dat is het mirakel van. Dan zie je terug alle klippen van langs. En ik hoop me net aan de reclame te houden en ik hoop met net in je wet, een omroepwet net, hè? Nee, je. En deze, dames en heren, moet dan weer het einde zijn van deze uitzending van vandaag 1 september 1989. U hoort nog even mijzelf op het concertorgel met de melodie Adios van Glenn Miller, betekent ga met God, adios. Wij komen bij u terug maandag om 5 minuten voor 10. Dus morgen is er geen uitzending en zondag niet, maar maandag 5 minuten voor 10 in een korte uitzending van 10, globaal dus van 10 tot 11. Tot dan. Dat is het. Ja. Ja. Dat weer Douwe Wienstra, ja, zuurspietig dat die omroep niks worden is, zo gaan zeggen, want de meesten die hem hingen, die vonden het wel leuk, hè. Ja, Dus, ja. Maar ja, dat wie ik wel oudere mensen, de boerlui, en dat is op een bepaald moment dat wij mee ophouden. En bij mij ook niet zo'n beeld van. Hij belde niet meer. Nee, nou ik had later nog eens een keer een cd mee en die heb ik nog met allerhande opnamen van hem zelfs van hem gekregen. Douwe Wienstra, het weer de reportage uit 1984. We zijn aan het eind van deze uitzending. Voorlopig ik aan de eind van de uitzendingen van Gewest Friesland. Dit hier komt er net meer in, maar takken hier ben we er weer met een hele serie reportages uit het programma van Gewest tot Gewest. En we melden van tevoren wel keurig wanneer dat alweer starten zal. Voorlopig dus even het eind van Gewest Friesland, maar dat komt takken hier weer. Wat dan?